ja, dan kijk je uit hierop en dan kan ik altijd voelen wat een rijkdom. Wat een ontzettende rijkdom hebben wij zo. Vaak vinden mensen de Latijnse naam van een plant ontzettend ingewikkeld. Maar zal ik u eens vertellen dat Nederlandse namen eigenlijk veel verwarrender zijn? Neem nou bijvoorbeeld de distel. Wat is nou een distel? Een paarsbloeiende prikkende plant? Nou, eigenlijk is het heel erg onduidelijk, want als je bijvoorbeeld naar een zeedistel kijkt, die is wel paarsig of blauwig en hij prikt, maar die heeft helemaal niets met een distel te maken. Hij is er geen verwant van. Maar als je bijvoorbeeld kijkt naar de korenbloem, die heeft geen stekels, maar die is weer heel nauw verwant aan een distel en toch noemen we het geen distel. Kortom, een hoop verwarring. Maar als er één ding is waar we het wel over eens zijn, dan is het wel dat iedereen distels een beetje stom vindt. En dat is best wel onterecht, want ze zitten vol met nectar en stuifmeel en dat is heel belangrijk voor insecten. Maar ook voor vogels zijn ze heel belangrijk. Neem bijvoorbeeld de distelvink of putters, een heel mooi kleurrijk vinkje wat dol is op de zaadjes van distels. In de herfst zie je ze soms massaal op de hoofdjes van de distels die zaadjes opeten. Zo, kijk, hier hebben we dus een paar soorten distels. We hebben hier een kruldistel, dat is één soort. Hier staat een speerdistel, die is veel grover en groter. En hier staat bijvoorbeeld een melkdistel. Zoals je ziet heeft hij hele andere bloemen, die lijken meer op paardenbloemen. En dat klopt ook, want daar is hij ook aan verwant. En net als bij een paardenbloem komt er wit melksap uit de plant als je hem beschadigt. Wat wel een ding is wat hij gemeen heeft met distels, is de manier hoe hij zijn zaadjes verspreidt. En eigenlijk een paardenbloem doet precies hetzelfde. Als de zaadjes rijp zijn, dan vormen ze een pluisje die open gaat staan. En dan worden de zaadjes door de wind meegenomen. Nou, al die drie soorten planten heten wel distel, maar horen dus tot verschillende geslachten. Dit is de speerdistel en de speerdistel is een hele algemene soort in Nederland. En het is een distel met een heel leuk verhaal. Want Ierland heeft de klaver, Engeland heeft de roos en Schotland heeft de speerdistel als symbool. Nou, er zijn allerlei verhalen waarom dit nou het embleem van Schotland is geworden. Het is een stoere bloem, dat kan een van de redenen zijn. Maar het leukste verhaal heeft te maken met een tijd lang geleden, toen Noorse soldaten heel stiekem op blote voeten probeerden om het Schotse leger over te nemen. Dat lukte bijna, totdat de Noorse soldaten met hun blote voeten op deze distel stapten en het uitschreeuwden van de pijn. De Schotse soldaten werden wakker en konden zo het Noorse leger overnemen. En daardoor dus Schotland maken tot wat het nu is. Als laatste wil ik jullie deze bijzondere distelachtige plant laten zien. Dit is de klis en in het oosten van het land wordt die ook wel klissebes genoemd. En dat komt omdat als die vruchthoofdjes rijp zijn, dan laten ze heel makkelijk los. En er zitten een soort haken aan die dus blijven hangen aan de vacht van dieren of aan je trui of wat dan ook. En die zaadjes vallen er dan uit terwijl dat dier rondloopt en zo verspreidt die plant zich. Ik zal er even eentje plukken. En dan kan je zien van dichtbij ook dat het uiteinde van die stekels hebben een haakje. En het werkt zo goed dat het zelfs in menselijk vel blijft hangen. En mensen hebben dit trucje gebruikt en hebben een product gemaakt en dat heet klittenband. Nou, ook al is deze plant nauw verwant aan distels, de bladeren en de stengels hebben zelf geen stekels. En het is ook best wel een mooi ding om te zien. Dus dat is de reden dat heel veel mensen hem ook als sierplant in de tuin zetten. Nou, in de stadstuin van Betty en Willy, in het historische hart van Deventer, heeft deze plant een hele bijzondere hoofdrol gekregen. Ik ken niet alle planten. Als wij wat kopen of wat krijgen, of wat, dan weet ik het wel. Maar soms vergeet ik dat ook weer. Maar de meeste dingen wel. Maar het moet wel bij elkaar. Ik weet niet, we doen het op gevoel volgens mij. Ja. Het is vooral gevoel. Maar het is ook wel een combinatie van vastere planten die blijven staan. Of die groen blijven. En bloeiende dingen. Dus eigenlijk doe je het wel gaandeweg bewust. Maar het is niet van tevoren dat we denken, nou, laten we een heel tuinplan maken. En dan komt dat daar en dat zus. Nee, zo doen we het niet. Het groeit. Het ontstaat. Ja. Het is gewoon ook een hele unieke plek, omdat we midden in de stad zitten. Het is echt we zitten 5 minuten of zo van het centrum af. En
ja, hele drukke woonwijk om ons heen. Maar in de zomer, als je alles begroeid is, dan kun je bij wijze van spreken in je blote kont hier rondlopen als je dat zou willen. Nou, dat is gewoon fantastisch. Ja, dat is een heerlijk plekje. Ja. La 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 la. En de eerste paar jaar heb ik uren op mijn knieën gezeten om de zevenblad weg te krijgen. Want die, nou ja, dat is de koningin onder de onkruid, zeg maar. En die heb ik echt, en die zat overal. Die zat daar heel erg bij de keuken, maar eigenlijk overal. Dus jaren heb ik gewoon op de knieën alles eruit gehaald. En dan kikken als ik dan zo'n lange wortel, zeg maar, eruit kon halen. Dat was echt... Maar het is wel gelukt. En gewoon niks gebruikt, geen gif, geen toestanden, maar ja, alles met de hand. Do you remember? Hier stond, waar nu de kapschuur staat, er stond zo'n overkapping ding. En dan hadden hun de caravan onder staan. En die hebben we toen zelf nog, met een vriendin heb ik dat ding afgebroken. En nou ja, dit is het uiteindelijk geworden. Een kapschuur waar we ook gewoon heel vaak zitten en eten. En ja, dan kijk je uit hierop en dan kan ik altijd voelen wat een rijkdom. Wat een ontzettende rijkdom hebben wij zo. Ja, de fijne momenten in de tuin, die zijn eigenlijk wel heel divers. Maar ik kan heel erg genieten als ik, hoe niets betekent het ook eigenlijk is, maar dat ik het fijn vind om gewoon 1,5 uur onkruid weg te halen tussen de tegels. En dan ben ik aan het mijmeren en soms doe ik een muziekje bij, maar eigenlijk heel weinig. En dan kan ik me daar gewoon, ja, dat is een soort, wat het straks al zei, een soort mediteren of zo van, bijna gedachteloos. Dan zit ik te zitten en ik krijg een resultaat en het komt er weer mooi uit te zien. En na een paar weken herhaalt zich dat. En dan heb ik nooit van dat ik denk, shit, ik moet weer. Nee, dan denk ik, oh lekker. Ik ga weer even een uurtje op de knieën. Deze komt hier ook op en die groeit als kool. Het is echt, begon zo, nou, binnen 2 weken zo is hij nu zo. Maar hij heeft ook daar gestaan in de borden. En daar was ik een keer bezig. En toen, nou, ik dacht, dat ding, dat stond. Ik vond hem wel mooi. Sommigen zeggen het is onkruid, maar ja, ik vind hem wel mooi. Maar ik was bezig met een knippertje en ik buk mij. En ik doe zo om wat te knippen bij de grond. En ik stond shocking klem met mijn haren in die klissenbes. En ik het proberen zo van los te halen, want het werd alleen maar erger. Het haar ging er helemaal omheen, maar ik was alleen. Dus ik stond daar zo. Ik kon gelukkig nog net bij het knippertje. En proberen, maar ja, ging niet. Dus ik denk, wat moet ik nu? Dus ik heb dat ding afgeknipt ergens zo. En ik liep met die klissenbessen en die stengel liep ik zo naar de spiegel in de gang. Dus ik doe zo. En ik kijk mezelf aan, het was zo'n idioot gezicht, hè. En proberen dat ding los, jongen. Nou, echt, dat wilde niet. En ik heb al niet zoveel haar, dus ik denk, oh my goodness. Maar uiteindelijk met heel veel gedoe heb ik hem iedere keer een stukje korter geknipt. En toen heb ik hem toch weg kunnen krijgen. Maar het was wel heel grappig. Ik was alleen en niemand kon me helpen. Dus ik stond daar vast aan de grond genageld. De klissenbes. Nou, daar hij wat.